Muziek en gezelligheid tijdens de morgen op het station van Boetenpost. Reizigers waren oorsprutsen en kregen een goodiebag. Dat vind ik net iedere dag, maar wij hebben straks een soort nieuwe collega's nodig. En we dachten, het is een mooi idee om mensen te verleiden om straks bij de gemeente Achtkarspel te werken. Hoe ging dat aan? Met een hele mooie arbeidsmarktcampagne, een nieuwe stap hier. En deze actie op het station. We hebben straks op een gevel van het gemeentehuis een hele mooie banner straks hingen. Met een oproep om naar de gemeente Achtkarspel te komen. Net alleen nog de gemeentesecretaris wie in het spier, Ek Burgemeester Brouwer en wethouder Brinkman wienen op het perron te vinden. Ik ga wel solliciteren. Je gaat solliciteren, want wie is wel burgemeester, net? Ja, dat is een mooie baan, of net? Die wil toch zo bekend maken. Dus de beste les. Het is toch het spontane, het broezen. We hier krijgen al wat muziek hier op het perron. En dat stier ik wel een beetje symbool voor de gemeente Achtkarspel. Met een beetje swingen. Wat is het mooie aan het werk in Baagkaspel? Nou, je hebt een soort mogelijkheden om jezelf als mijwerker te ontplooien. En we willen dicht bij de burgers staan. En we doen het samen met de burgers. En dat maakt het dat de persoonlijke contacten hier gewichtig binnen. Ja.